terugkijken, achterom zien. Misschien hebben we dat vandaag ook wel gedaan. Hè? Een oudejaarsdienst is anders als een gewone dienst. En je hebt gedacht aan je scheiding misschien wel. Hè? Want er zijn natuurlijk ook heel veel bittere dingen gebeurd en pijnlijke dingen. Het was allemaal niet zo fijn, toch? Het was allemaal niet zo plezierig en zo aangenaam. Het leven is woest, ruig. Er gebeurt bij de een soms wat meer als bij de ander. Maar we krijgen allemaal wel ons portie, toch wel? Ja, want God gaat met een ieder van ons zijn weg. En die weg die is soms door de zee en die gaat soms door diepe wateren. Maar misschien ook wel teruggezien naar de dag. Sommigen kunnen dat, hè? Sommigen kunnen de dag en het uur aanwijzen dat God in hun leven gekomen is. De meesten niet, hoor. De meesten niet. Maar dat is ook niet zo belangrijk of dat je weet welk dag of welk uur dat je wedergeboren bent. Het is wel belangrijk dat je het weten mag dat je wedergeboren bent. En wanneer dat dan precies gebeurt, dat laten we maar over aan mensen die graag willen discussiëren en redeneren. Maar als dat gebeurd is in het achterliggende jaar, dan zult u dit nooit meer vergeten. Uw geestelijk leven kan op een hoog pitje of een laag pitje staan, maar wanneer dat moment gebeurt, dan vergeet je dat niet. Maar ik denk ook dat u misschien mag nadenken dat die dag al veel eerder in uw leven heeft plaatsgevonden, maar dat dit een jaar is dat het werk van de Heere in u verdiept is. Want ja, als je een babytje bent en je wordt net geboren, jongens, je kunt natuurlijk niet altijd een babytje blijven, toch? Dan is er wel iets aan de hand, dan klopt er iets geestelijk niet als er geen verdieping plaatsvindt. Dan moet je denk ik echt een beetje bang zijn voor een naam, christen. Maar ook dat moment en dat uur en die preken die vergeet je misschien ook niet. Omdat ze die hebben je geraakt. En die hebben meer en meer je ogen geopend voor de heerlijkheid van Christus. Het is oudejaarsdag en als je dan terugkijkt. Waarom wil ik het in uw herinnering terugbrengen? Omdat u zou zeggen met de dichter, ik zal gedenken hoe voor deze de Heere mij heeft gunst bewezen. Daarom hebben wij een oudejaarsdienst. Om terug te kijken wat God gedaan heeft in jouw leven, in uw leven, in mijn leven. Opdat, u zult het straks horen uit de geschiedenis van Jacob, dat wij een altaar gaan bouwen. Misschien wel in je slaapkamer. Of op een stil landweggetje, ergens zomer in de stilte, dat je een altaar gaat bouwen. Natuurlijk niet letterlijk. Maar dat je een verlangen hebt, een begeerte hebt. Dat heb u toch wel op oudejaarsavond, of niet? Een begeerte heb om een offer te brengen aan hem die aan u gunst heeft bewezen. Nou, daar is oudejaarsavond voor. En daarom is het ook goed dat u met gevouwen handen terugkijkt en van die paaltjes misschien wel hebt neergezet. Niet van die mooie monumenten of zo, maar misschien maar een ruwe steen of een ruw stuk hout, bij wijze van spreken. Dat u zegt, dat zal ik nooit meer vergeten. Want dat waren van die plaatsjes, paaltjes, Ebenezer. Dat waren van die stenen zoals Jacob die ook opgericht had in Bethel. Want je kunt je toch niet voorstellen dat je dat ook nog eens een keer vergeet.